Ik ben opgewassen tegen domme karkassen, ze kunnen beter verkassen. Sommige gasten, ze zijn zo vies, ik kan over ze plassen en dan worden ze nog schoner, geloof me. Ik haal de tricks uit mijn tassen om ze met bars te verrassen. Ik ben oprecht en heb snelle gedachten. Voel je je gepasseerd, dan had je harder moeten rennen. En doen er dingen zeer, dan moet de pijn een beetje wennen. Ben je klein, dan moet je nog leren tellen. Het is fijn om mij te kennen en het is fijn om mij te bellen, ben jij een Italiaanse Bella. Maar ik heb hella bars voor die helse gasten. Ik trap ze in elkaar als Ikea-kasten. Kan mijn idee al landen? Sta maar met je bek vol tanden. Ik uppercut je kiezer uit en laat hem in Korea landen. Maar ik ben te aardig om mensen in het echt te stampen. Dus ik kan alleen verbaal verbranden. Sommige honden, sommige lompen, domme padden en bizarre motherfuckers. Het liefste zou ik ze willen choppen en stappen. Dus eerst verpulver ik je schedel en vermeng het tot poeder. Ik maak een Polaroid foto en stuur kusjes naar je moeder. De kunst is het bloeden als je een dolk in mijn rug steekt. Maar toen ik erop terugkeek was het deel groot dat aan mijn zij bleef. Ik geef me open en bloot over mijn leef. 0345 en 073 mijn streek. Sukkels die zijn scheid voor me, nu lever ik die mijn streek. Maar als ik zeg dat ik jou haat, dan ben ik aan het liegen. En dus pleeg ik mijn eed. Want ik weet veel over het leven. En ik weet eigenlijk dus helemaal niks. Ik weet 0,0, ik rook ellenlange sticks. Ik ren snel weg onder mijn voeten, is het heet, want er is niks dat ik weet. 0,0, ik heb een ellenlange stick. Niks, 0, ik lul alleen maar flauwekul, ik heb geen enkel benul. Als je veel over het leven weet, dan weet je dat je niks weet. Want niemand weet iets over de oorsprong. Waar komen we nou echt vandaan? En waar moeten we nou echt naartoe en wat is de essentie? Heeft iemand het antwoord? Nee. Jammer. Ik zou de antwoorden graag vinden, maar misschien moet je de antwoorden ook juist niet hebben. En is dat de bedoeling? Niemand weet iets. Dus niemand kan iets zeggen. Dus laat ik dit aan niemand over. Want op niemand moet je letten en geloven in je eigen dromen. Om op planet Earth te wonen heeft niemand hier gekozen. Dus we zijn al lang verbonden. Je hoeft ook niet alleen te zijn. Het is eigenlijk een wonder. We kennen samen dezelfde pijn en dat vind ik wel een wonder. En voor deze ene keer ruim ik wonder gewoon even op wonder. Gewoon omdat het kan. En I don't give a fuck. Ik ben gewoon Johan. En deze kat is ook mijn vriend. Daar gaan we het ook nog over hebben. Maar eerst gaan we verder met rappen en improviseren om de dingen te leren en het opnieuw te proberen. En daarvan kunnen we de beste dingen extraheren. Ja, Monsie, wat is het dan? We weten allemaal niks. Behalve dan één ding. De meeste meiden zijn vrij heet wanneer een dame met mij date. Als ze never een pil deed, is het pure lof die ik veel vreet. We slapen samen en ik streel reet. De middeleeuwen zijn stil leed. Toch doe ik wat een minst streel deed, want ik componeer en ik bouw neef. Ik maak verhalen over jouw leven, dat terwijl ik dit maar gauw schreef. Ik verzorg de temperatuur op jouw reef, omdat je ondertussen in de kou bleef. Het is de reden dat ik nu aan je vrouw kleef, want in mijn ogen is ze wel een wauw teef. En haar beloven kan ik goud, neef, want ik weet hoe God me uit het hout sneed. Ik ben ook bewust van wat ik fout deed. Ik stel haar gerust omdat ik veel geef. Hoe Stella me kust is wat ik nou safe. En zij is verbluft, want ik ben heel heet. Het is haar gelukt, want ik steel steeds. En die harten zijn waarnaar ik meer streef. Ik ben op boevenpad, niemand doet me wat. Mensen doen maar wat en ze zoeken pak en verdoemd in dat gaan ze hoeverkraft. Ze zweven even tot de boeman kwam. Niet meer vliegen als een toekan dan. Blijven liegen komt geen doekoe van. Mij steek je niet als ik een klamboes pan en ik ben doordachter dan een goeroes plan. Toch in strijd met mezelf net Uruzgan. Maar beter ben je uitgerust met een overwand. Mijn bars zijn zo heet, ze worden enkel uitgeblust door een squirt en een spleet. Excuseer me voor dat funzige taalgebruik, was dat een beetje te heftig? Weet dat ik gewoon ben en heel veel respect heb. Nog even en ik heb prijs, want ik werk aan mijn tracks gek. Mijn leven is net een reis en ik werk aan mijn tracks gek. Mijn leven net een reis en ik heb love in mijn backpack. We streven naar de tijd dat ik mijn eerste album af heb. Werk aan de winkel, ik wil 0 punten aftrek. Maar mag ik nog even over dames rappen, dat doe ik liever dan dat ik me aftrek. Een hete chick komt naar me toe, ze wil dat ik er afback. Ze weet ik ben de opposite van elke gemiddelde loveback. Omdat ik die reet wel wil, ben ik net een retro film met mijn bafbrein. Vele meiden vinden dat fijn, ook die pussy kan ik never zat zijn. We drinken door totdat we zat zijn. We hebben nog zat wijn. Dit is in bed en in bad fijn. Hoogtepunten worden bereikt en we komen tot een ploffing in de landmijn. En als ik daaraan overlijd wil ik in mijn volgende leven een kat zijn. Want katten staan bovenaan de keten der evolutie. Geloof je dat nog niet, dan zorg ik ervoor dat je dat nu ziet. Want katten zijn zo chill. Ik zou super graag een kat willen zijn. Ze doen niks. Ze werken niet. Ze hoeven geen huur te betalen. Ze slapen alleen maar heel de dag. Ze chillen heel de dag. Ze krijgen gratis onbeperkte liefde en aandacht en eten en drinken. En
Oh, wat een leventje. Oh, dat zou echt fijn zijn. Ja, toch? Gewoon een kat zijn, weet je wel. Maar in het mensenleven blijft het één ziek spel. Tussen de hemel en de hel. Zwervers bedelen wel, maar trekken te laat aan de bel. Zeg gewoontes vaarwel zodra je zit in de knel. En let op je tel wanneer je je prioriteiten telt. Wat staat er op één? Zorg dat je daar ook naar leeft. En wat het ook wezen mag, koop een taart en vier feest. Shout-out naar iedereen die ooit ergens is geweest. Zoek naar mij als je iemand zoekt die de weg weet. Want de weg ligt namelijk recht voor je voeten, mede mogelijk gemaakt door je boeken. Maar in het echt zal je door de hoeken tot het einde moeten blijven zoeken. Het maakt me blij om te roepen dat ik jou kan begroeten. Ongeacht je route zijn wij in essentie dezelfde mens. En blijven we samen zoeken. We bestaan uit dezelfde kern en kennen dezelfde liefde en dezelfde pijn. Het moet zo zijn, ik vind het fijn en het maakt me blij om te roepen dat ik jou kan begroeten. Van mens tot mens doen we onszelf uit de doeken. Share the love met elkaar en doe iedereen de groeten. Peace.